Het is alweer een hele tijd geleden dat ik een video heb gemaakt waarin ik liet zien wat ik zo op een dag doe. Het is vandaar dat het me weer eens leuk leek, want ik vind het ook altijd heel erg leuk om zulke soort video's terug te kijken. Vanochtend ben ik de ochtend begonnen in de sportschool. Ik heb een korte workout gehad, toen heb ik me klaargemaakt. Ik heb net trouwens een vaat aangezet, volgens mij hoor je die op de achtergrond. En vandaag is het woensdag en het is een werkdag voor mij. Normaal gesproken werk ik in de ochtend een halve dag. Maar vandaag loopt de dag ietsjes anders, want ik ga namelijk in de middag naar locatie toe. Want we hebben dan een menu-tasting. En even kort uitgelegd, ik werk bij een restaurant en ik ben de marketing communicatie manager. Ik ben verantwoordelijk voor al die zaken. Maar het restaurant komt binnenkort met een nieuw menu en het gehele managementteam mag daar eerst van proeven, beoordelen, feedback achterlaten. Dus daar ben ik heel erg excited voor. Dus ik kijk daar heel erg naar uit. En in deze ochtend staat een beetje in het teken van het huis weer een beetje herorganiseren. Ik ben heel goed in opruimen, maar ook heel goed in troepjes maken. Dus dat ga ik doen. En wat ga ik nog meer doen? Ik denk dat ik ook nog wat content wil gaan maken voor mezelf. Maar ik zie wel hoe de ochtend loopt, want het is op dit moment al bijna 10 uur. De ochtend gaat snel. Ik ben wel zo'n persoon die altijd alles wel een beetje op haar gemakje wil doen. Maar voordat ik het weet, is het alweer een uur voorbij. Maar oké. Ik heb gisteravond ook even een korte planning gemaakt of een overzicht van hoe ik mijn dag ingedeeld wil hebben. Ik vind dat wel zo fijn. Ik wil eigenlijk wel zoveel mogelijk uit mijn dag halen, zover het kan. Dus zo'n dagelijkse planning helpt mij enorm. Rits is vandaag vrij. En wat ga jij doen nu? Maken. Hij gaat chocolate chip koekjes maken. Sinds dat wij een keukenmachine hebben, is hij helemaal dol op bakken. En ik vind het niet erg, want ik vind het ook wel leuk om het af en toe te doen. Maar hij is er een klein beetje geobsedeerd mee geworden, of dat niet? Nou, dat nee, maar de chocolate chip cookies die hij maakt zijn zo lekker. Ik heb het al eerder een keer gehad en het is ook echt een groot favoriet van mij. Maar ik sta nu in de coffee corner, mijn favoriete plek in het huis. En ik ga koffie maken, maar we hebben sinds kort deze witte chocola siroop. Ik heb deze nog nooit eerder gehad, dus ik ben benieuwd of het lekker is. Dus hiermee ga ik mijn koffie klaarmaken. Ik weet alleen niet zo goed of het witte chocola is of ja. Maar ik had laatst zelf white mocha gemaakt. Zeg maar een soort van creatie wat je kan gebruiken in je koffie. En dat vond ik lekkerder. Soms is een hond hebben heel leuk, maar soms weet je niet wat je met dat beest aan moet. Maar we hebben een knuffel voor Milo, die jij helemaal geweldig vindt. Alleen die sloopt hij best wel snel. Maar ik ga hem nu aan hem geven, kijken wat hij ervan vindt. Milo, kom eens! Milo heeft me helemaal gevolgd. Milo, kom eens! Kijk eens wat ik heb. Is leuk? Omdat ik toch de ochtend voor mezelf had, dacht ik, nee, ik ga
video opnemen naast deze dagvlog. Ik zit er lekker in. Ik heb net een video gefilmd omtrent mijn kleding en mijn kledingkast. Normaal gesproken schrijf ik mijn video's ook uit. Maar dat heb ik dit keer niet gedaan. En dan voelt het zo chaotisch in mijn hoofd. En dan hoop ik dat ik er iets van kan maken. Vaak is het gewoon meer dat ik te kritisch en perfectionistisch ben. Dan wil ik gewoon iets uitvoeren wat dan in mijn hoofd zit. En dan lukt het uiteindelijk niet. Maar ik ben hier denk wel positief over. Ik hoop het in ieder geval. Ik ga die video later deze week of volgende week bewerken. Maar ja, ik ben weer helemaal in de flow. Ik was er een tijdje uit met YouTube en social media. Ik was wel actief, maar niet zo actief als eerst. Maar ik ben er weer, ja. Ik krijg er weer energie van. Ik heb weer ideeën. Ik ben minder perfectionistisch geworden. Het heeft soms de voordelen, perfectionisme. Want je bent wel heel erg oplettend en je wilt het beste ervan maken. Alleen soms kan het je in de weg zitten. Dat heb ik 910 keer. Maar ik probeer daar een goede balans in te vinden. En alleen kritisch te zijn op mezelf wanneer het ook echt nodig is. Het is ook niet altijd nodig. Maar ja, het is 12:30 geweest en het wordt tijd voor lunch. We eten indomie, dus noedels met dumpling. Ik wil wel wat eten voordat we naar de tasting gaan. Ik merk al dat ik een beetje gaar ben. Ik ben in de ochtend vaak heel erg productief. En dan heb ik gewoon een middagdipje. En nadat ik heb gegeten heb ik hopelijk wel weer energie. Moet wel. Maar even lekker genieten van. Rits heeft natuurlijk koekjes staan maken. En ze zijn nu klaar. En het wordt tijd om het te proeven. Ik ben benieuwd of ze deze keer ook weer zo lekker zijn. Oh, het valt in mijn hand. Okay. Ik mis iets, maar misschien zijn andere chocoladestukjes naar binnen. De vorige waren wat groter. Mooi. En wat smeuiger. Misschien minder lang erin. Voorheen vond ik het echt verschrikkelijk dat mijn haar uit zichzelf ging krullen. Want ik wilde het altijd zelf in de hand hebben. Want ik krulde mijn haar echt voorheen. Echt bijna dagelijks. En nu heb ik het vanochtend gewassen. En ik heb er eigenlijk niks mee gedaan. Alleen ja, shampoo, okay. Conditioner en zo. En geveugd. En zo is het nu. Dus hier een goede flinke slag. Hier is het half slag. Ja. Dus als ik er wel aandacht aan besteed, dan heb ik mijn natuurlijke slag. Op zich vind ik het prima. Soms denk ik, oké, ik wil mijn haar wel krullen. Maar eigenlijk bewaar ik mijn krulten voor speciale momenten. Of wanneer ik echt denk van, oké, ik wil mijn haar goed in model hebben. Maar vandaag zoals vandaag vind ik het wel meer dan prima. Inmiddels is het later op de avond en ben ik thuis. Op werk hadden we de tasting en je zag Rits ook proeven, want we werken bij hetzelfde bedrijf. Dus we konden allebei van het nieuwe menu genieten. Het was super leuk om te doen. Dit was mijn eerste tasting bij mijn huidige werk. De gerechten waren ook echt enorm lekker en het hele team was enthousiast, maar ook wel kritisch voor gewoon goede feedback voor de keuken. Dus dat was een leuke middagactiviteit. Na werk ben ik nog uit eten geweest met een vriend van mij. Alleen daar heb ik niks gefilmd, want ik was zo erg in het moment. Het was gewoon heel erg gezellig, gewoon lekker bijgekletst. En nu ben ik thuis en nu wordt het tijd om me klaar te maken om naar bed te gaan. Want het is 9:00 geweest en ik ben echt een persoon die voor 10 al in mijn bed ligt. En ik merk ook gewoon dat mijn lichaam toe is aan rust. Dus ik ga me nu klaarmaken voor bed. En dan wordt het tijd om te gaan slapen. En dan is de dag ook alweer voorbij.